Leuk dat je hem sjoggen naar een nieuwe vlog van de Friese Vlogger. Ik ben onderwijs naar Post Plaza. Dat is namelijk een heel bijzonder evenement. Dus die wordt er weer op drop daar, dat wist ik nog niet. En dat is even oh ja, de plugzaal. De plugzaal, dat mag ik wezen. Tja, weer. Hoi. Hey. Is wel eens erop of net? Wat ik was droppen? Ja, zeker. Nee, ik zie Istel wel eens erop. Jawel, heel af en toe. Ja? Nou, ik ben net een snoeper over het algemeen, maar... Nee. Maar ik eraan erop, doe dan. En gaat het heel zo nou en dan? Ja. Ja. En gaat het dan heel automatisch de poeder leeg of met aandacht genieten? Dat is dit nou, als ik één keer een poeder had, dan moet het leeg. Daar maak ik het net zo vaak, want dan gaat het mis. Lekkere oldtimers. Zoute puntjes, zoete bolletjes. Wat heb je hier nou? Dus hier hebben we het 100-jarige dropje. En dit zijn de kokosdropjes. Die hebben we exclusief bij Albert Heijn gehad. Wat is nou de seizoensdrop? Welke raad je aan? Deze gaan we zo meteen onthullen. Dus die moet je eigenlijk hebben. Het is een heel mooi beeld ook, hè? Meestal op camera eten te zien. Dat is toch... Hoe hak ik erop nog? Nou, een bijzondere combinatie om zo'n cupcake met een drop te doen. Dat hak ik net eerder van. Dat is een goede combinatie, ja. Wat zei je? Nee, je hebt een lied geschreven over de drop. Ja, ja. Een liedje, want vandaag wordt natuurlijk de historische drop onthuld. En ik ben helemaal meegenomen in de smaak, hoe het gemaakt is. Daar heb ik een lied over gemaakt. En ik ga het dadelijk zingen. Stel je eens voor dat je drop maakt. Altijd op zoek naar een memorabele smaak. Van 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Daar gaat hij! Wat is nou de smaak van deze drop? Ja, dat is een hele lekkere, rijke smaak. Heel erg intens eigenlijk. Ja, het is gewoon onwijs lekker, dus je moet het gewoon proberen. Dat is nou even tijd om de meesten op stritten te vregen wat ze van de nieuwe oldtimers dropjes vinden. Ah, goeie. Wil je ook een lekker dropje proeven? Wat zei je? Wil je ook een lekker dropje proeven? Nee, bedankt. Wat dan? Ik vind drop niet lekker. Wat zei je nou? Ja, ik hou niet van drop. Waarom niet? Ja, ik vind de smaak niet lekker. Maar dit ben nijen, hè? Dit ben nijen van basis van 100 jaar oud recept. Dan probeer ik ze wel. Oh, lekker. Geweldig. Laat me één proberen. Nou. Ik ben gek op drop, dus dat betreft... Dus je wordt Nou, dan word ik 100. bij. Nou en? Ja, het smaakt goed. Het is altijd lekker. Beetje zoethoudsmaak. Nou, het is altijd een beetje zweert. Ja, maar deze vind ik lekkerder. Die andere zoethout die valt zo uit elkaar. Die heeft van die draadjes of zo. Dat vind ik wel lekker. Deze lekkerder. Zo, dan ben ik net zo hut. Maar dit is net het drapje wat je even in 30 seconden van de camera oppieten. Lekker zacht. Ja, mag ik er nog een? Rommelig? Geweldig. Wat zei je nou? Ik vind het jammer dat je er maar één krijgt. Dan pak je het er nog in. Nou, zij zijn heel lekker hoor. Mooi, dankjewel. Absoluut.